Nou, dit is 3952. Welke ben je? Even checken. Papier maar eens. Ja, klopt. En Mikey? Cirkje. Goed zo. Nou, hebben ze net al even ontsmet. Ik heb het niet gezien. Nou, dan lezen we even af. Nou, dat is wel 6559. Zie je wel? Jee. En dat komt overeen met dit nummertje. Ja. Ja? Ja, klopt dat wel. Nou, dan gaan we weer de haartjes plukken. Kun jij weer pakken? Maar dat is ook nog Mathilde. Ja. Haartjes in een envelop. Het gaat om de haarworteltjes, de witte puntjes. Ja. Zo. Nou, dat hier. En dan heet het Mathilde. Mathilde. Ik moet je wel vasthouden, hè, want ik moet nog even de krantjes. Een ietsje hoger en een ietsje lager. En daar beneden nog, toch? Ja, hier ik in. Ja, maar ik bedoel meer dit. Ja, dat is een keer een plakje, nee. Nou, in feite heb je 3 krantjes op de kop. Ja, toch? Tenminste, daar herken ik er altijd aan. Als ze naar me toe komen. Eigenlijk heb je 3 krantjes. Dat is tamelijk bijzonder. Ja? Tussen de ogen en Ik zo zuur, dat geen grond. Hij is op tafel. Op een reg. en dan even zien, nog even zien hoor. En de ene is een beetje hoger dan de andere. En de linkse is ietsje hoger. Even zien. Nou, zoiets ongeveer. Ja. Nou, Mooie sterretjes. zo mooi. Toch wel even. Nog een plukje haar beneden. Ja. Zo. Ook met de Dat worteltjes. zien. Ja. Mathilde. Dit stukje nog even doorheen. Straks het adres nog even. Ja. Nou, helemaal zo. Ja. Oké. Nou, volgens mij hebben we die nou zo. Die. Die. En die. Nou, met dit stapeltje. Ja. Die. En je hebt die. Dit is 7259. 7. Ja, dat is Rijns. Nou. Nou. 6587. En die moet overeenkomen met deze. 6587. Klopt ook. Check. Goed gedaan, mensen, tijden. Daarop.
Deze de bovo? Ja, deze ook. Ja, die schrijven we erin. Hebben Ja. Nou, dat klopt. Ja. Oh, die kan we inderdaad. Zijn we vrolijke Schengen, Is die zo mooi met twee hindekes? Serieus Sally zaken? en Marije. Serieus zaken. Ja. Serious business. Business. Marije is alweer blij. Die schrok even. Zoek ik dan. Ja, jong. Die elastiekjes knappen we. Die juist er ik al naar elastiekjes er weer in die. Dus zomaar weer even. Het beste is om onder te pakken. Dan schrikken ze minder. Beetje bukken. Dank je voor de tip. Ja. 3, Dat ik wel. 9, 2, 2. Wat minder mee. Hè? Nou, ik doe ook wel. Ja, je moet er ook even bij op. Ja. Maar hoe moet je nou natuurlijk ook het ook zeggen nou? Nee, dat zet ik er in tekst onder. Oh, dat doe je dan in de tekst aan. Ja. Rustig. Nou, is het erin hoor. Hij is hartstikke Denk lief. ik. En we gaan het controleren. Die zit een beetje hoog en een beetje uit het midden. Oh ja. Een beetje hoog en een beetje naar rechts. Hoog en beetje uit. Zo ongeveer. De borst zit wat. Verder bijna niet. En daar zit zo'n streepje. Ja. Daar een recht streepje en daar horizontaal. Dit is een meerte. En dit is een richtje. Hier zit Oh, hij stelt net scherp, ja. That's it.